Pak een strookje aan de bovenkant en verdeel die in 3 strengen. Daarin maken we een 3 strengen opvlecht, waarbij we alleen aan de bovenkant plukjes haar erbij pakken. De bovenste pluk gaat er onderdoor, de onderste pluk gaat er onderdoor. Bij de bovenste pluk pak ik nu een strookje van de bovenkant erbij en samen gaan ze onder 1 pluk door. Zorg ervoor dat de vlecht in een rechte lijn naar achteren gaat. Ga helemaal door totdat je aan het midden van het achterhoofd bent. Aan het einde vlecht ik hem gewoon door in een 3 strengen vlecht. En aan de linkerkant herhaal ik ditzelfde. Dezezelfde vlecht maak ik ook aan de onderkant. Pak weer een plukje haar, deel hem in 3 strengen en maak ook hierin een 3 strengen opvlecht. De onderste 3 strengen vlecht ga ik voorzichtig een beetje lostrekken. Herhaal dit net zo lang totdat jij het mooi vindt. Dan gaat er een elastiekje in met alle vlechten bij elkaar. Het elastiekje ga ik verbergen door een klein strookje haar te pakken, die om het elastiekje heen te draaien en dan met een steekspeldje door het elastiek te halen. 1 speldje gaat er door het elastiek heen. 1 speldje gaat door de pluk, zodat ik die makkelijk door het steekspeldje kan schuiven. En dan trek ik de pluk door het elastiekje heen, zodat het elastiekje is verborgen. Ik gebruik hier de krultang om krullen te maken. Ik pak grove plukken op omdat ik grove krullen wil. Ik borstel het haar door en draai het in 4 grove twisten.
Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee.